Ik mocht op stap, jongen. Ja, een sabbatje. Ik in een ben. Kijk. No! Hey, dat zo hè? Ja, Dat straks. Ja, kom op jongen. Eentje scan hem op. Nee. Hey, het speelt zeker, want het stukje van Het dakje hier. Ik dakje hier. is het dakje. Hey, Wiert. Hoe lang gaan we beginnen? Zou je met je alcohol zitten en een kentekenplaatje? Dat is best groen. Had ik die achter op elkaar schroef, dan worden we in Nederland. Nee, zo die dingen met je en bij jongen. Ja, die heb ik wel, jongen, die heb ik wel. En dan heb je bogen. Heb ik wel. En dan bij die dingen wat aardig. Ik zal alleen maar ophouden, jongen. Hier, joh? Nee. Dat niks. Nico helpt even een... Ben je mooi vet net, Tink? Neem het er nou op dan, maar dat... Ja, Tink. Knip het een beetje, Tink. We gaan hem wel in mee. Ik heb er al. Ja, dat gaat Ja, maar dan hebben je... In de handen ervan. Ja, dat is... Nee, hier. Heb ik er meer van die bakjes, want ik heb ook meer schroef. Door de gitaar is leuk, hè? Hey, dit is mooi. Het is een broodje dan... Klopt niet.
Nee, hè? En waar is dat douchekano dan? De brand nog even kijken. Zij knippers, dat betekent dat de kijkers binnen. Ja, ik begin steeds harder. Zij, als de hutten knippert, dan is het populair. Even kijken. Nee, ik heb goed. Ja, we doen wel een dik, ja? En mooi Janne. En groeten daar. En toi toi toi. Inderdaad.